Jida maida kurushi Amina karaji nyuma kurushi Berekete maida Jida maida kurushi Majida maida kurushi Amina karaji nyuma Oh, that's my going up. Mawayo, Kurote WI Sranan. Waya, Kurote WI Sranan. Wayo, Kurote WI Sranan. Maya. Waya, Kurote WI Sranan. People. Vou pro meio pro esticão. Zo, goedemiddag.
Goedenavond en goedemorgen. Ik zie een paar mensen uit China en Vietnam. Goedemiddag. Nogmaals, goedemiddag. Ja, ik probeer elke zondag live te komen. Talibi, ik word tranga no. Ik kom morgen tranga. Maar ja, ik zie dat wij als Surinamers zoveel moeten accepteren. Benzine weer omhoog. Laten we zien als de Surinamers WI Sranan nazi 25 mei. Als de verkiezingen doorgaan 25 mei 2025. Want ik heb soms het gevoel, met zoveel informatie wat ik krijg, je acties heeft afstaan naar dit scenario. Er gebeurt heel veel mensen. En ik weet dat heel veel mensen boos op me worden. En ik weet dat heel veel mensen niet leuk vinden wat ik zeg. En wat ik soms post aan documenten. Maar ik heb nog heel veel documenten. Ik vind het alleen maar jammer dat wanneer ik post dat ik constant door instanties word opgeroepen. Dat mijn last meeting, want als ik daar 1 uur of 6 uur, 7 uur zit, daarom ben ik een beetje voorzichtig. Als ik zie mijn verkiezings-IT moet verkiezen naar mijn spang, dan weet ik dat ik al mijn zaken heb geregeld. Kan ik de wasrotomie, kan ik toedriemom, no sabi. Maar dan zal ik een aantal zaken posten. En ik weet, iemand zei me laatst, zelfs gisteren, dat ik hem loop. Want you know, internationaal en ook nationaal, dat de mannen lopen aan waarheid. En je weet, ik heb een... Ik pot laatst want to sani. En ik zie want to maar reageer, trouwens kost me, maar goed. Maar het gaat niet mooi worden. Laat me jullie alvast voorbereiden. En je weet, ik hou van fake news. Ik hou van fake news. En de mensen die pas mijn volgers zijn. En ik hoop dat de volgers die me jaren al volgen, 2 tot 3 jaar, dat ze een beetje vertellen. Alle fake news die ik heb gebruikt, de waarheid zijn geworden tenminste. Ik vind het, als je zo elke dag leest, dan zie je een minister. Dus soms moet ik stil blijven. En al die respect naar deze minister, die ik had, 80% nog respect. Ik weet niet wie nog respect voor deze minister heeft. Waar het duidelijk, dan praat ik over SLM, dat mensen in ere moeten hersteld worden. Zo erg wat adeno. Mijn actie misdrijf af. Of nou werkelijk aan minister Takasani. Of na. Ik krijg me idee of na fake news attackie. Milis, zeker wat IT lezen. En die zijn een joke hè. Dan begin ik te twijfelen aan die mensen EQ en denken. Maar ja, we weten ook. Wat je tipje vast, luier. We weten ook, minister, u wil ze beschermen. U wil ze beschermen toch? Ik hoop dat er van de regering die gaat komen. En we maken ook moeite om daar in het midden te zijn. Voor controle voor die natie als WI Sranan. Want wanneer we met politieke partijen praten, wanneer ze voor die test zetten, dan vinden ze me niet leuk. Ze willen niet met me alles praten. Want ze weten dat bij mij een aantal dingen je niet gaat kunnen sollen. Je nog maar tak over bepaalde zaken.
Nou, kom bij me nou een money naar kofru, ja, je moet voorzichtig zijn, je weet politiek. Jullie maken politiek vies. Ik zal nog geen namen noemen van politieke partijen. Want zogenaamd is iedereen niet belangrijk. En men probeert iedereen te beschermen. Net als deze minister. Die probeert Pranoop. Ja toch? Meneer De Haan. En die ene mevrouw. Te beschermen. Of weer een turn te maken. Na so mi saka saka no? Na so mi na kusi saka saka. Dus ushin na kusing lekwa saka saka. We weten ook dat documenten gemanipuleerd zijn. Minister. Na ere worden hersteld. Zo toe het ook goed, hennepwet no. Dere no. Minister of DNA-leden. Udinwa wet in. Tak marijuana. Toch? Asansare mai smoko. A jamba. U legaliseer dat toen no. Want volgens mij is goed fout hoor. U legaliseer jamba. Want kadena smoko taal met takino. Want jullie hebben hennep gelegaliseerd. Ja, wet goedgekeurd. Wel luister nou. DNA-leden. Die jullie wet in. Dat marijuana. Want amasa is moka marijuana refi. Amai tak zo helder. De massa is moka jamba. De mij tak helder mora minister. Dus beter legaliseren die marijuana. Tak allemaal kan smoken marijuana legaal. Want het wordt toch ook legaal ook gebruikt. Dat kan je dan tak wan botaal. Want je mikrop tapa ook over toekomst ng latour. Pero may smoka jamba. Dat may tak mola helder. Maar tak yung safe say na ko. Na kusi Newara safe sa. Da may smoke ba? No mami tak yes smoke jamba. Say ita ka may smoke. Aba ne smoke? Yes smoke. Mata mami net bine. Dus en ama serieus. Ama serieus. Kan je miseren voor mekaar wet? Dan gewoon to DNA leader, make dat dine in. Want er is goed fout daar. Dat men accepteert corruptie. Men accepteert stelen. Men accepteert liegen. Men accepteert het gewoon. Naar mijn mening. Naar mijn mening. Corruptie op hoog niveau. Mere gronge kring 5000 hectare. Gronge kring 2000 hectare. Zonder afstemming met de inheemse. Zonder afstemming met de Marons. En dan vraag je jezelf af. Zou dat hij smoken? Zonder wet en regelgeving. Zou dat een minister dat hij. Zou matak hij smoken? En als je ziet. Het lijkt alsof het legaal is. Je gaat ombossen. En dan gaat naar het gebied gaan. Morego na gebied. Masoro no.
Want ik ben een target, dus mensen zijn voorzichtig te me rijden, te me lukken. Het is man. En tussen, op de man in beeld toe. De man zei, spy me. Luku ja. Luku sam go fen in mi wagi. Luku sam go fen onder mi wagi. Die staan vorige week, luku ja. Wan GPS. Voor mij knap maar president, maar plak wan GPS onder mi wagi, luku ja. Wan GPS, nooit meer dat je dat aan is. Maar je zei, op de man, op de apparaat, zei testen. Nooit, misschien dat aan is in mijn libi. Zo zit dat foto. Is dat weet je? Kijk hier. GPS, dus ik moet voorzichtig zijn, mensen. Maar onespa, we gaan door. Dat is kort gevallig, dat weet ik. We zijn erachter gekomen ook. Maar ik ga jullie fake news geven. We hebben een bericht geplaatst en de mensen die gelezen hebben. Jullie hebben gezien, president-commissaris. Ik kom daar ook op LVV. Want daar wordt er heel veel gerotzooid met percelen. Ja toch? Met percelen. President-commissaris opgestapt bij staatsolie. En iedereen is stil. Maar ja. Dus hier. Sa men nak minderi wat. Kan ook attack de man toch. Die man gaat over staatsolie praten daar. Kan ook attack wat man voor staatsolie die daar boven zitten. En naar mijn mening ook vreselijk corrupt bezig zijn is met de regering. Want ze denken dat de staat is. Maar laten we even naar LVV gaan. Dan heb je andere grappenmaker die op 6 commissies zit of 7 commissies van de regering. Er komt een investeerder naar hier. Die vraagt 500 hectare. Bij het eerste gesprek. Maar je weet, ik bereid die mannen van mijn voortok die daar gaan. En even een ander grappenmaker van Surswa. Die zit ook in 10 commissies. Ik weet niet als hij directeur is of president. Ik weet het ook niet. En het is fake news hoor mensen die ik kan vertellen. Men vraagt gewoon 500.000 euro. Nou ja, we gaan het perceel schoonmaken en wat wil je doen, regelen. Een investeerder, Luca man. Nooit meer een investeerder komt. 200 arbeiders aan het werk. Arki boos met taki. Er zullen dat 200 mensen van het gebied daar gaan werken. En men vraagt gewoon 500.000. Een ander geval. Ook een investeerder. Die komt van Hippake. Vraagt 1 miljoen euro. Een andere investeerder. En die gaat naar het ministerie. En die vraagt 2 miljoen euro. Maar je weet, ik zit in een organisatie. Met elkaar aan, anders gaan ze direct weten wat er aan de gaande is. Men is zo corrupt bezig. Men is niet met het land bezig. Men is niet met een natie bezig. Eigen belang. Zo was het ook bij de vorige hoor. Niet bij deze. Maar de man is morgen erg. Want de man zei tak ja. Ik bespreek geen dingen. We weten alles van NDP. Is een voorbijstation voor mij. Ik weet wie precies corrupt is in de NDP. Die ook bij VAP zitten. Dat weet ik ook. Ik heb het ook gezegd. En daarom nemen ze me kwalijk. Ze willen me palmen. Want ik mag mijn mond niet open doen.
als een of andere regering komt. Ik mag niet in het midden zijn voor controle van die wie-natie. Voor controle van WI Sranan. Geloof me mensen. 6 maanden voor verkiezingen. Naam en toenaam. Dan lijkt wel minister. Stembiljet. Minister na uno zet stembiljet. Na online. Ik kan wel kaarten gaan ze via kaart. Zo fraude. Dus zo voor manipuleren. Hé jongens man. Met tegen sans heeft zij jong. Maar je weet je kan nog niet alles zeggen. Gewoon de mensen denken van hem. Ze willen ook bij stemmen gaan stelen. Ook bij stemmen. Tidak met takchi jompo era. Want zo is. Jongen jompo tak wel aantassen binnen een 45 minuten. Tak bika opu ai zegt sa. Positie, zodat wajari of toejari voor zijn verkiezing man kan zitten alles aan play messias dan. Is dat zo? Denkt u dat dat waar kan zijn? Dat is absoluut zo. Daarom heeft men de begroting nu opgeblazen, zogenaamd van dit wil doen, dat wil doen, dat wil doen, dat wil doen. We kennen die situatie van 2015. En we spraken net over de oudjes. Ik verwacht, zoals men in 2015 heeft gezegd, je weet, AOV was 5,25. Is nog steeds 5,25. Maar toen heeft men zogenaamd iets gelanceerd. Bouterse heeft op Cola Creek gezegd, het gaat misschien naar 1000. Dus de oudjes waren al lang blij van, de president belooft als auto 1000, dat bagaverkiezing auto 1000. Dat is de strategie van regering Bouterse Adien. Ze gaan allerlei dingen beloven. Ik bedoel, ook nu zullen ze beloven, alhoewel het nu overduidelijk is dat de oudjes nu met die 5,25 sowieso niet uitkomen, omdat inmiddels alle prijzen verhoogd zijn geworden. Dus sowieso moet er aanpassing, maar vooraf verkiezen moet doen aanpassing en dan moet beloofd dat als we misschien 2 maal of 3 maal morgen voeren. Het zal me niet verwonderen dat men straks zal zeggen dat we hebben Brokopondo centrale, Afubaka centrale, energieprijzen gaan lager worden. Terwijl men de energieprijzen wil verhogen, heeft men nu gezegd het is aangehouden, watertarieven zijn aangehouden, alles zou men verhogen. Nou, een verkiezing in nader, dus we houden aan zogenaamde motak energieprijs, kan dit ook lagi. Dat is in de trend, zoals u zegt. Men gaat allerlei dingen beloven, alleen om de mensen weer te proberen in de maling te nemen, toch? Voor Ganyadesma baka, voor Ordesma, voor de gekbaka, voor Kordesma baka, voor Douansani, tak de man, denk dat de man kan winnen verkiezing. Maar inmiddels, misschien kan ik hiermee wel als positief bericht aangeven, broeder, dat we merken dat op het veld de geluiden tot nu toe er wel zo is. Dat de man tak dislees, allerlei de man kiskisunu, maar dislees de man ook kisunu moro. Was de man ja Gouden Bergen komt, maar dislees de man ook kisunu moro. En dat stemt ons goed. Mensen oeieren. Maar ik wil deze broeder ook vragen. Deze broeder, fractievoorzitter of wie hij is, ook zo'n grappenmaker. Waar zijn die journalisten, jongen? Dus men doet geen onderzoek. Alle beelden zijn, tenminste ik heb alle beelden, dus ik heb alles. Ik hou van archief. Toch? En dan zeg je, ja, je moet... Waar is deze broeder nu met het verhaal die hij net heeft verteld of heeft verteld toen? Wat is gebeurd? Water, 10 keer omhoog. Elektriciteit, waar wij
als WI Sranan, als wij het hebben berekend, laten berekenen door deskundigen, dat we worden bestolen bij EBS, want het gaat om een paar rijken die rijker moeten worden, komt deze meneer uitleggen, de vorige regering, ja, wat is die steun van jullie nu naar de verkiezingen toe? Wat zeggen de kiezers nu? En daarom vind ik het helemaal niet leuk toch? En die journalisten hier, die gaan op blabla verhalen, maar archief is daar. Ga die meneer vragen, die zogenaamde broeder en zus van iedereen maakt. Hey, broeder en zus. Ik was ook zijn broeder. Maar toen ik die tweede agenda zag, ja toch, we zijn allemaal broeders en zusters. Maar tegen de tweede agenda in politiek, minode. Dus deze broeder moet een nazi komen vertellen. Ik weet niet welke journalist, want ik ben geen journalist. Ik ben maar een persoon die dingen naar buiten brengt. Want dat klokkenluider of wat ik kan, maar goed. Maar mijn actie dat journalist, dat hoe draai je video die jaman? Of hoe draai je voice jaman? Dan wil ik wel zijn gezicht als een body language zien, ja. Wat gaat deze man nu uitleggen? Benzine omhoog, alles weer omhoog. Je hebt de ministerie van EZ. Waar is die controle? Je kan niet controleren. Want de regering is ook oncontroleerbaar. Dan ga je de mensen van de winkels aanspreken. Wie gaat hun de kosten betalen? Wie gaat de importeurs kosten betalen? Wie gaat de distributeurs kosten betalen? De staat? Nee toch? En hier komt het. En ik ga fake news vertellen. Die steunt van ze. Want het gaat niet op de begroting voorkomen. Jullie moeten goed iets in de gaten houden. Isha prescom stap uit staatsolie toch? Fake news moet je doen. En go mo olie. Olie. A olie serie, wat a olie no boom, zogenaamd gaan we reveneren en het zo geven. Dan gaat die olie verkocht worden, dan gaat het gekocht worden, dan wordt het in een speciale pot gezet. Dan kunnen we die Surinamers omkopen met pakketten extra geld gooien. Niet zomaar show geven bij staatsolie. We weten het. Er werken ook mensen daar. Maar zo twee mensen, twee handen, twee mensen op één buik hebben. En ze praten dezelfde taal. Niet te vergeten. Ethanolproject. Niet te vergeten de solarproject. Waar men zich schuldig maakt. Waarbij je 15 fabrieken hebt kunnen opzetten. Ja toch? Ik ben kapot 15 fabriek. Maar ja. Je zegt zo. Maar mijn stroom vallen in jazzrevi. Ja toch? Dat is gebeurd. Zo mensen, van mijn stroom vallen uit. Maar goed. Misschien dat ik met de online eten. Niets komt. Alles schakelt af. Ja. Die een locatie van volgers niet. Dus dat gebeurt er. Dus mensen, ze gaan een show voor jullie draaien. Een echte show. Echt eerlijk hoor. Als je kijkt naar En mijn sorry bepalen, Sani. Ik denk dat er dingen bewust worden gedaan. Dan moet je jezelf afvragen.
Zij zijn naar Kodreja. Er is helemaal ik vraag me af of er volk die wikikba of er volk die stribi of we stribi. Want terwijl stribi benzine gaat omhoog. Snap je? De shi van Sanepsa. Mensen, geef me 5 seconden. Zo. Sorry. Ja. Het systeem was even daaruit gevallen. Ja. En weet je wat zo mooi is? Het lijkt dat staatsolie van een paar eigenaren zijn. Ja, maar ik kan nog een verklaring naar niks. Naar nog een verklaring de man ik kom. De staatsolie, af bakadam, alles zo zijn de mij doen, waar EBS zich moet houden aan energie. En staatsolie is een core business. Weet u, 2014 was er een rapport van een paar consultants. En ik vraag ook de vorige regering en deze regering. Waar is die rapport van 2014 van de staatsolie? Per een rapport dat deed. Uno mek mi pot een rapport, want mi aan de politiek zijn mogen doen. Laat die rapport van 2014 gepubliceerd worden, mensen. Wij, WI Sranan natie en WI Sranan, vragen jullie om het rapport. Al die economen en die deskundigen, ook DNA-leden, vragen jullie om die rapport van 2014 van die consultants. Dan ga je zelf zien. Dan ga je zelf lezen. Waarover deze rapport gaat. Vernietigend naar een aantal mensen daar op staatsolie. En het rapport wordt bewaard in een kluis. Zogenaamd niemand heeft een rapport. Want die consultants hebben geen contacten hier in Suriname. Want die consultants maken geen backup. Zo achterlijk zijn we. Een aantal van ons daar. DNA-leden. Oppositie, coalitie. Uw actie van rapport. Actie staatsolie of actie suma kan doen een rapport. Kan de adena of doen. Want tu krabita dapetu. Cyberskermsma. En wat rapport voor EBS? Daar kom ik op. Want dat wordt daar flink gerommeld bij de EBS ook. Isabi, is de met Taiwan matif me. We worden vreselijk ingeblikt. We worden zo ingeblikt. Dat we alles ref no de dadelijk voor Adam Juno lek nazi. Arkip ons aan tegen. Ik ben elke dag bezig met wat buitenlanders en Surinamers te praten die een hart hebben voor Surinamers.
Kijk hoe diaspora Nederland. Jullie wilden toch Santoki? Diaspora Nederland. Hoe gaat het met jullie? Huh? Hoe gaat het met de onderzoekingen van jullie? Naar al die stichtingen? Naar al die gronden van jullie in Suriname? Hallo? Jullie wilden toch een andere regering? Is toch mooi? Jullie willen toch een diaspora-regering? Voor een aantal mensen daar die dat hebben ondersteund. Dit hebben jullie verkocht voor je eigen diaspora. Toch? Ik hoop dat jullie een standbeeld maken voor deze meneer. Maak jullie standbeeld daar in Nederland. Want er komt nog meer. Er komt nog meer. Mensen even niet appen op, maar anders ga ik mijn concentratie erop laten. Ai. Dus jere. Nederlanders, Stranamang Nederlanders, Arkibosa geboren, ze afgrong na nga money jat op rekening. O Arkibosa op sanga uno. Wat we ook trouwen, dat het toch? One love ding, trouwen doen ook andere dingen, maar goed. De one say ook trouwen die money, de blakka money we karen, no blakka. So je pot onder een matras. En met jouw fake news, mine het zo op. Diaspora be wani tak Manila okay. अरे भगवान अरे संतोकिया के धर देना भाई हम लोग संतोकिया मांगेला भाई अरे दादा गट्टाई क्लारी का बात क्लारी अरे उक्लारी इसी तरीके से को regering waar is je diaspora beleid? Wat heb je beleid, Eko? Ik hoop dat de journalist interview meneer De Broeder, fractievoorzitter van de VAP. Wat heeft hij op deze... Dus dat moet je ervoor zien. Dan moet je antwoord naar man. Ik ga dezezelfde broeder als een journalist voor mij kan vragen aan de hand van deze video. Dan moet picking. Lek voor me picking wang Samaka Obama. Luister. Iedereen weet in Suriname. A baby is geboren 2 weken geleden. Sabi. Tapa ministerie pe je jompo. Dan een minister zei je jompo. Obama. Samaka Obama. Waardeloze Samaka Obama. Ik heb het al gezegd. Beter maken jullie een wet. Tak marijuana ko legaal. Doka smoka awiri hei. Want een man zei smoka wiri. Toch? De man tak moro bu moro unu. Je ko pleiten. Toch? Je ko pleiten. Pe een ministerie ei tingi. Kom je chari tot herinneren. Is je van NPS broko dat peto? In is het NPS broko door perchaluur? Na sem gro sandisi. Sem systeem. En jullie worden gewoon weer voorgrond. Na master weer voorgrond. Samaka Obama. Wie maakt beschikkingen tegen 9 uur? En 10 uur 's avonds thuis. Waar wordt papier gekocht? Dan ga ik je vertellen, Samaka Obama. Is je papieren dan zo'n preta origineel papieren? Is je programma zo weer gebruikt daarbij? Go acties maar ontwerpen programma. Go acties maar make a layout van papieren. Go acties maar. Isabi toch? Maar voor mij euro sabayo no de dape moro. Go actie meneer euro sabayo. Hij was toen daar. Go actie maar met a her papieren ontwerp. U denkt dat mi no chis uno? We nummer papieren. Wat papieren op 3 nummer.
Hoe denkt dan nou achter? Ja, nou, kan die nou jaren van instituut toch, meneer Obama? Surinaamse Normalisatie Instituut. Uno Antwerpen papieren nanga van we voerdappe. Na uno. Mi kareti de minespada u sabi. Ik weet precies en ik actie een aantal toppers. Me kies de alamala. A uno Antwerpen systeem. Dus usa precies om me grove furo. Usa om me grove fraudeer. Usa om me grove eigendom. We geven mensen we take money. We weten alles. Maar ja. Als we naar instanties schrijven. Als we dingen uit de boeken halen. Dat is aan iedereen schone handen. Dan kom jij uitleggen. Als VAP, we weten het. Als VAP daar het ministerie neemt. Usabi gaat grotere chaos worden. We weten het. En we weten ook waarmee VAP bezig is. We zijn niet achterlijk. Denk je dat Surinamers 100% zo achterlijk is als je zou maken, Obama? Je maakt jezelf zo belachelijk. Met je 6-delige pak. Huh? Ik wil na de verkiezingen jou zien. We noemen na 60k van Fifi Osso 10 appartement. Wifi bij, dappe wifi bij. Na, Toby. Nee, Bagi. En dan kom je uitleggen hoe geweldig je minister is. Rechters doen. Geven vonnissen. En minister tegen afkatimang. Het is toch staat. Ze hebben toch mij niet gevonnist. Ze hebben toch mij niet gevonnist. Maar je werkt voor de staat. En dat is die grote karma. Je tekst mag grong. Nu heb je een aantal VAP'ers die schreeuwen. Ik schreeuw aan 6 die minister daar zit. Na 2 maanden heb ik het gezegd. Asmadis krana fufuru. Abe de DNA ba. Abe fudeki furu ba. Mi kise chut bang. Meka ko tegi mi takano tru. Meka ko tegi mi takano tru. Meka ko tegi mi takano tru. Dan komen ze zo heilig spelen. Maar ze vergeten. Alasasa dat doen ook kaleti. Laat de minister komen vertellen. Waar een BV wordt gemaakt. Waar een bestemmingswijziging wordt gemaakt. Hoeveel kavels. Wanneer een bestemmingswijziging van verkaveling komt. Hoeveel kavels ze moeten weggeven. Maar dat chipoti maar zou go bij een kavel. En maar op een prijs naar 5000 euro. Want een man een minister of een DC of een dati. Mino sabi. Voor kavel, 5 kavel, 3 kavel. Dan heb je een paar bandieten daar bij ROGB. Dan kom je goed praten. Anderen gaan naar Curaçao. Die man zit op Curaçao. En die man verkoopt perceel. En die man maakt een beschikking klaar voor zo iemand uit Curaçao. Gaat vakantie op Curaçao. Anderen maken appartementen. Wacht. Ik vraag de regering. Die corruptiewet. Ja toch? Een corruptiewet dekbaar toch? Een kondig af toch? President, wanneer ga je dat invullen? President, wanneer ga je grondkamer invullen? Dat is belangrijk. Maar nee, regering go, niets wordt ingevuld. Dan komt u me zeggen, als regering, dat u niet meewerkt aan corruptie. Dat wil zeggen dat u uw natie beschermt. Dat wil zeggen dat u uw eigen mensen beschermt. U beschermt niemand. U beschermt uw vrienden. U beschermt uw familie. En u beschermt een aantal mensen die van je houden. En waar je kan eten en drinken, regering. Dat is de game. Dat is de game.
geen geld voor politieagenten. Ze kunnen geen kleren kopen. Ze kunnen geen schoeisels kopen. Moet ik dat ook op mijn Facebook zetten? Hoe ze aantrekken? Wat voor schoenen ze aantrekken? Het is zo erg dat ze polo shirts moeten kopen en dan stempelen. Zo erg is het. Want er is geen geld. En dan zitten jullie het verhaal te vertellen. Hoe geweldig het gaat worden. Want na 2 jaar komt een of ander tjoetjoet vertellen. Een tjoetjoet die vertelt over bureau wegslepen, wegslopen, wegnemen. Die karma is coming soon. Tjoetjoet. Dan heb je ander laarbeheer. Die vertelt alleen maar koeterwals op LVV. Hoe geweldig dit wordt. Hoe geweldig dat wordt. Iedereen komt met een verhaal. Ja toch? Ja, de vorige en de 500 SRDS gaan die. Je moet kijken, ze gaan die olie en niet aanhouden. Alleen maar, ik snap het niet. En wij volk, wij Sranan, we gaan op deze mensen weer gaan stemmen. Gaan we weer op ze stemmen. Wel luister, ik heb een mooi verhaal. Maar ik dacht, ja, je wil ook in die honingpot komen. Ja, no, de massa no sap mi baka go. De massa sa no achtergrond. Kan je denken dat ik loop weer die jas naar een das naar een 3-delig hoor. Ik kan het ook. Maar mina down to earth. Mina down to earth. En laat me jullie zeggen. WI Sranan, beweging, partij van Wekaring. Je hebt nooit gezegd dat ik iemand ga opsluiten. Je ziet dat ik me bespreek bepaalde sani. Wanneer de tijd en aan mama als je kodre je op potun drape arkibong en if mi aba adem fu taket he if a nature give ma krakti en mi dape is een other ball game hoor. Daar hebben ze nooit van mij gehouden in bepaalde organisaties. Want ik vroeg ze altijd, maar waarom doe je dat? Waarom is het nodig? De man zei tak beschuldig me. Maar daarop komen we een andere keer. Laat me dit ook vertellen. Want we zien, we hebben gesproken met meneer Van Trek. En meneer Van Trek is die geen WI Sranan. Na onze onderzoek, voor mij komt er iemand morgen om naar die documenten te kijken. Vonden we wel dat we moeten praten. Utakanga man. Maar je weet, waarom die man 4 keer geweigerd of zo. Wanneer je de waarheid naar boven brengt, is het hard. En ik heb ook gezegd, mensen, jullie kunnen me appen. Een aantal mensen hebben me ook gezegd, ja, waarom ga je geen Bouterse aantal vragen stellen? Wel luister. Ik heb een verzoek. Mijn appnummer is 860-3400. Alle vragen die je hebt voor Bouterse. Alle vragen die je hebt voor Van Trek. Laten we met deze 2 beginnen. Hoe app me de vraag? Dan moet sorry maar bal. Want man dacht, ja, je hebt geen ballen om Bouterse te vragen. Wel, zet ze voor me, app ze voor me. Dan moet tegen, dan moet ik actie de man. Maar dan kan een Larry Koek vraag, kan app me Larry Koek vraag, dan een don vraag. Pot vragen, ze egom ja nazi, en je mag stellen alles het vraag. Maar dan kan actie don vraag. Want mo block you. Je mag sap dat die. Maar dan gaan ze tak wel don sani. Want daarom is onderwijs helemaal kapot gemaakt. Want over 5 of 10 jaar hebben we alleen maar mensen in deze samenleving. En dan worden een paar clans gewoon uitgeperst. Want we praten alleen maar over goud en oil en gas. Is niet voor jullie hoor. Daarom worden we bewust dom gehouden. Dus mensen,
Jullie mogen me appen. 860-3400. Alle vragen. Sorry. Voor Van Trip. Alle vragen voor Bouterse. U app me. Me aan een journalist. Me aan een wansani. Maar me want doen die uno lek nazi. Me want sor uno. Tak temi gona man dat man give me antwoord. En weet, ik heb een jaar terug een apparaat laten halen. Ja, potaman een apparaat op. Ik zei, Amerika heeft ook een apparaat. Dan mijn potolog nop kom lekker uit van zande. Dan mijn pot een computer. Dan we staan precies aan mijn lee of aan mijn lee. Apparaat niet hebben. En ik train ervoor. Ik ben voor getraind. Dus dan moet je het op een apparaat. En ik stel je de vragen. Dan kan je precies 99, 98, 100%. En mij geeft precies. Want op het apparaat zeker op 40 mensen, 42 mensen al getest. Egi man. En hij roko. Maar we actie alle soort vragen. Hoeveel vrouwen heb je? En man tak met tak. Als hij een soort van spike jump. Met tak dit look ja aan mij lee. Hoeveel kinderen heb je buiten? Maar dat nee, één maar. Hij lee. Hoeveel relaties heb je? Dat zou toch bij actie. Voor Luca even apa. If je van is aan het jump op aan mij lee. Hoe actie op politiek man toe. Wie dat aan een film, die is een film. If je dat vragen. Hij is ook. Komt nog kaart taxani. Is dat wie? Dus mensen. Omdat hij heeft sa. Is je olie? Koluku heeft sa trawiki. Benzine? Koluku. Is je space olie sakatop? Wat bijna 100 importers tja olie kom. De man sera olie. Dus de man vettig aan schrijft nou. Maar is ook fake. Laten we zien wat van de week met de prijzen gebeurt. Jongeren. U apres peki die usrefi. U tak na usrefi. Want het gaat niet de goede kant op. Want we hebben gezien dat de regering niets doet. No one media, no one socials, niks net draai. Maar als je ziet wat er gebeurt op het ministerie van Sociale Zaken. Maar goed. Ik hoop dat er nog een groot onderzoek doet voordat ik nou weg naar zee ga. Voordat ik nou weg naar zee ga, zie ik er wel een aantal onderzoekingen hoor. Echt wel. Sorry, stay op een manting. De actie schreef af, ze heeft sa in een conredition. Maar je ziet mensen die zo weinig verdienen en toch lachen aan het werk gaan. Maar dit door naar Rocco. Dat de mit deze review, ik heb bijna geen benzine, olie meer. Kan je maar 1000 lenen. Dat is het leven nu, hè. Try go cash money. Goed. Anderen kunnen geen eten meer kopen aan het werk. Dan heb ik de brede. Potomchi botro. Dan komt een fractievoorzitter uitleggen hoe geweldig het gaat. Dan heb je bepaalde DNA-leden die zeggen hoe geweldig het gaat. Er worden baby's geboren. Moeder koopt een pak pamper vandaag 5 gulden. Na een week gaat die moeder kost die pamper 10 gulden. Moeder kan geen babyolie kopen. Moeder moet gaan raspen kokosolie, wat ook goed is. Dan soms word je stil, ja. Arbeiders gaan aan het werk. Arbeiders komen aan het werk. En ze hebben niet eens gegeten en thee gedronken. Arbeiders willen elke dag geld hebben. Want ze willen eten. Ze willen een pakje rijst meenemen naar huis en groenten. Er zijn Surinamers.
Wanneer ze 's morgens opstaan en van beroep arts, die werken bij een ziekenhuis, een verzorger of verpleegsters, die werken en die net met een paar collega's gezamenlijk eten kopen. Alleen om hun honger zitten ze te verdelen in 4. Er zijn Surinamers die geen olie thuis hebben en die iets kunnen kopen. En dan stuurt buurvrouw een beetje olie om vis te bakken. Is geen verhaal, ik maak het elke dag mee. Gewoon op Latour. En dan zie je hoe onze Surinamers surviven. Ze klagen wel, maar de mij survive. Funyang, wis walis iwandi. Je hebt ook luien ertussen. Je hebt ook luien ertussen, dat zeg ik ook, ja. Maar je hebt Surinamers die ook hard werken. Ik weet niet als deze regering het doorheeft. Dat hoeveel Surinamers elke dag naar Bonaire mailen, naar Curaçao, Sint Maarten mailen, naar het Caribisch gebied. Want Nederland is bijna geen optie meer om een beter leven te hebben. Niet dat ze daar leuk vinden. Omdat Suriname deze regering in 3 jaar tijd alles heeft kapot gemaakt. En toch wordt WI Sranan nog niet wakker. En ze accepteren alles, regering. En toch worden ze niet wakker. Ik vraag mijn gemoede af wat jullie hebben gedaan. Ik weet het. Ik heb het een keertje gezegd op een live. Deze regering maakt ons tot zombies. Mensen hebben mij uitgescholden. Mensen hebben mij voor gek verklaard. En ik heb ook gezegd, offeren van bloed, laten halen van alle soort geestelijken. En men heeft mij kwalijk genomen. Ik kom uit een wereld van spirits. Mensen die om me heen zijn. Ik weet wat ik elke dag zie. Ik weet met wie ik praat. Denk, je man, de spiritueel man, of de mij kan de soort bonu man. En ik kan bepaalde wintining. Dan moet ik ayama zei takanga de ay. Zijn 400, 600 jaar oud, 800 jaar oud. Daarom ben ik de natuur dankbaar en de spirits. Dat ik hier vandaag zit, weten velen niet wat er gebeurt in het donker. Want je mag niet praten. Want je mag het volk niet wakker maken. Je mag het volk niet wijs maken. Want Nankusi moet dood. Te kwalo popje naar een foto of mijn potap, presi potap uku. Wel mensen, gaan jullie door. Jullie hebben me zegen om door te gaan. Ga jullie door. Laat die verkiezing 2025 doorgaan. En al die zombies van je, al die dingen waarmee jullie bezig zijn, komt er een einde. Mensen, misaptak unoago, misaptak sanopsa, mayoshitak wamo wiki one day. Wamo wiki. Wat er gebeurt.
wat er gebeurt is niet mooi en leuk hoor. Er worden dingen bewust gedaan. En vergeet niet die buitenlandse hand en kracht van een paar kapitalisten. No vergeet die. Er gebeurt heel veel. Er gebeuren heel veel dingen. Met broko gimi, de maaf mina mindri. Dat me sorde man. Dat dis let op, dat let op, dis luku. Luku zei sa dape. Die kwestie OMO van de centrale bank. Ze kunnen me geen antwoord geven. Toch? Want ondernemers, wat chimang, no mango lend money. No mango lend money. Maar iedereen wordt bestraft een keer. Iedereen zou de mo kies de straf ho. En nature op pai de ras. Dat op sanga ding. Dat het tere mij kreper. Unom sarding. Je is berdoi meka pina meka shifa pina sranamang. U berdoi. U teku kerbasanga watra. To shifa de pina. Want de bouw de biggie oso. Nanga rij de biggie Porsche. Nanga rij biggie Land Cruiser. Nanga de sandati. In 1 jaar, 2 jaar tijd. En de regering kan nog steeds invullen. Waarmee zijn we bezig? Afvallig en pinara. Regering. Afvallig en pinara. De mij survive. Ik zou met mijn service de autoregering. Dat is wat met tegen met opwaai. Mensen, wie Sranan natie, mi hoop, los voor de man zei, kost me, geen nood, of kost me morgen. Maar ik zeg, ga naar die andere video's kijken. En dan ga je zelf zien wat ik altijd heb verteld. Een deel was gehackt, want ik moest eruit. Maar het lukt me aardig weer. Ik zou zeggen voor de mensen komende week. Een gezonde week. Be strong. Hustelen. Werken. En weet wat je gaat doen 2025. Weet wat je gaat doen. Volgende week zijn we on road. WI Sranan in Florida. We zijn heel stil bezig mensen. Maar we hopen dat ik volk op een ei. We zijn in Florida mensen. Mensen van Florida stand by. Tag me, app me als je met ons wilt praten. Mijn mobielnummer is bekend. 860-3400. En ik heb deze nummer hoor. Mijn naam is mijn change nummer. Want iedereen zegt ja, dadelijk je change nummer. Alles wat man kies maakt die. Mijn nummer. Ik zou om een jaar, ik ben voor mij 30 jaar een nummer die zijn bestaan. Dus dan verwacht ik de app met die dat hij maakt die dat moet change. Snap je toch? De mensen die mij appen weten het. Soms kan ik niet direct appen. Maar als ik s'avonds zit, dan app ik iedereen heel rustig. Ik wil iedereen bedanken. Vooral de mensen die mij appen elke ochtend een leuke zegen geven van de grote man, God, Jezus. Ik wil iedereen bedanken die me share. En ik wil iedereen bedanken die me powert op een of andere manier. Laten we elkaar ook poweren als Surinamers. Dan maakt het niet uit van geloof, huiskleur of zang. Kom begin tagangus refi. Want dat willen ze juist. Verdeel en heers. Dat willen ze. En dat moeten we nu afrekenen mensen. Wij van WI Sranan, we willen iedereen hebben die zich Surinamer voelt. Sluit je aan bij die beweging. Je mag maar rechtstreeks appen. Je mag ook op WI Sranan page gaan. Je mag daar ook appen. En je zal de change meemaken. Dit is geen bla bla en verhalen. De mensen die al bij ons zijn, die weten waarover we praten. Ik wil iedereen bedanken
ook die mij belt en mij powert en mij ook waarschuwt en ook adviezen geeft. Ik wil iedereen ook bedanken. Maar wees jullie voorzichtig. Wees voorzichtig in het verkeer. Minder appen in het verkeer. Minder bellen in het verkeer. Want ik heb een aantal dingen gezien. En ik heb een kort op camera. Mijn voertuig heeft alle kanten camera's. Dat is eens meer lukken des aan. Mensen, ik heb een verzoek, jongen. Uno appen. Uno bel te weer rij. Laat me zien wat mijn appen mij gooi naar Kotro. Sabi, uno doet des aan dat hier. Vooral mensen die met kinderen rijden. If you want go appen, dan kan je in weri. No appen naar een bel. Je sabi toch? Want het kan een keertje verkeerd aflopen. Geloof me. Dus een verzoek. Met dat biggie. Ik een verzoek. Uno bel app in een waggie. Is vreselijk gevallen. Omdat ik dingen heb gezien. En ik zie elke dag. Dus ik wil vragen. Mensen. Voorzichtig. En een prettige week. Als natuur me de kracht geeft. Ben ik zondag terug. Ciao, ciao. Lobi kolo kolo yo ma, samadia pay. Opona de logi mi, senyam badenya uloya. Koko koko yema, samadia pay. Opa de logi mi, nami babide. Dimi kwa mongo mi goluku omo. Nya lobi taki mi boy si biangen. Nemi taki side lobi, nya taki. Okoko ya, nemi taki so tu boke. Boke di sabi, nemi taki angendete. Baila me mulikiyo. Mada boke di eside. Baila me wani jangemo. Alibia ba mama. Nasodea. Alibia ba mikado. Nasodea. Dimi kwa mongo mi goluku omo. Ni alobi taki mi boy si biangen. Nemi taki side masi, nya taki. Okoko ya, nemi taki so tu boke. Boke di sabi, nemi taki angendete. Baila me mulikiyo. Mada boke di eside. Baila me wani jangemo. Alibia ba mama. Nasodea. Alibia ba mikado. Nasodea. Alibia ba mama. Nasodea. Alibia ba milobi. Nasodea. Dimi kwa bongo mi goluku omo. Nyama taki mi boy si biangen. Nemi taki side lobi ni ataki. Okoko ya. Nemi taki so tu boke. Boke di sabi. Nemi taki